Also, bis es anders, als wie in dem Programm steht. Also, ich bin bloß. Unser Jagd vor 60 Jahren. Van Moerie Mös bis schön Spinat. Alles unter Ehe Jagd. Laat op der Herres, Gott für het Frühjahr. Da sting het Jadewerk für de Duur. Het Breedlook kwam het eerst door de rie. Daarna wordt de jaard met meis gespreid. En met de jutsklomp in het waad kwam die jauche op de schorska en de jaard. Daarna wordt het stinkzeug jood verdeeld, daarmee wordt er alle plaatsen op besteld. Voer voor voer wordt dan omgegraven. Die mam komt tussendoor met haar koffie gedragen. Die krooselen en wimberenstruik wordt de truc gesneden. En op de jaardewijs het onkruid uitgereten. Dan darf het vreren, lang en stil. Daarvan wordt de drek schön mel. Kwam het vroeger vlotter als je went, wordt weer in de jaard gerend. Het wordt weer gegraven in rutterstuk. Die erpel moest erin, en dat jans vluk. Kunstdünger, dem hand van niet gekant, en voor alle dag wordt er van de jaard aangespannen. Bij de nabber wordt over de toen gekeken. Hoe komen de erpel het eerste uit? Dat willen we weten. Met en met wordt alles uitgezet. Genau in de rie, bed voor bed. Je schuffelt tussen de rieën wordt bij jeden dag. Den onkruid daartussen wordt een grote blamage. Een stuk van de jaard wordt voor die mam reserveerd. Dat had ze met bloemkes en strukjes versierd. Ook peterselie en dil had ze daar uitgezet. Dat nam ze later voor de erpelslaat daarmee. In de zomer wordt de jaard richtig boont. Voor ons te vrijen houden we alle grond. En wordt op de herfst wordt de erpel uitgemaakt. Dan wordt op die plaats het breedlook gezet. Ook die moeren stingen in de rie. Het kruid jans groen. Dat had er kaninjeer. En die schmecken ook jans schön. Op huid kan man alles jellen in de supermarkt. Aber niks schmeckt so gut wie Schlat und Gemüse unter Ehe Jagd.